Koning Willem-Alexander, koningin Maxima en prinses Amalia zijn gisteravond op Curaçao aangekomen. Ze kwamen met het stationsschip Zijne Majesteit Holland vanuit Aruba. De aankomst was later dan geprogrammeerd, maar er stonden heel veel mensen langs de kades van Punta en Otrobanda. Het koninklijk gezelschap werd ontvangen door gouverneur Lucille George Wout, minister-president Gilmar Pisas en de voorzitter van de Staten Charity America Francisca. Het koninklijk echtpaar blijft op donderdag en vrijdag nog op Curaçao voor een druk programma. Zaterdag gaan ze naar de bovenwinden. Het koninklijk bezoek is vanochtend begonnen op de Handelskade. Daarna is een bezoek gebracht aan Otrobanda. Onder meer op het Brionplein was een inschrijving voor de Koninkrijksspelen. Het koninklijk gezelschap kreeg daarna uitleg over het Kaya Kaya Festival en bezocht verschillende straten in Otrobanda. Vandaag staat verder op het programma een bezoek aan Punta vanaf het begin van de middag, Scharlo en 's avonds is er een diner met 21 Curaçaoënaars bij de kathedraal van Doorne bij landhuis Bloemhof. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você quer cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar meia hora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De rechter op Curaçao heeft gisteren een 45-jarige chauffeur vrijgesproken van betrokkenheid bij een dodelijk verkeersongeluk op 16 april vorig jaar op de weg naar Westpunt. Daarbij kwam een 51-jarige vrouw om het leven. Haar kind raakte ernstig gewond. Maar volgens de rechter kan de chauffeur die het ongeluk veroorzaakte door op de verkeerde kant van de weg te rijden niet verantwoordelijk worden gesteld. Er was sprake volgens de rechter van een zogenaamde blackout. De nieuwe regels voor subsidie aan instellingen op Curaçao worden strenger, dat meldt de Extra vandaag. In de nieuwe wet wordt onder meer verwezen naar een nadere controle van familieleden vangene die een subsidie aanvraagt. Op die manier moet er worden voorkomen dat er minder misgaat met het verlenen van subsidies en alleen de mensen subsidie krijgen die daar ook daadwerkelijk recht op hebben. De eerste controles van horecagelegenheden op de carnavalsroute zijn al achter de rug. Daarbij wordt onder meer gekeken of alle papieren van de horecagelegenheden in orde zijn, maar bijvoorbeeld ook of ze voldoende spullen hebben om brand te voorkomen. Op die manier kunnen we ervoor zorgen dat carnaval voorspoedig zal verlopen in 2023, zo zegt Ronnie Cornelis tegen de Extra. Een hevige brand met rookontwikkeling gisteren in de Bredestraat in Otrobanda. Rond het middaguur ontstond er brand bij kledingzaak YOLO en dat leidde tot enorme rookontwikkeling. Veel kledingstukken zijn vernield door de brand. De brandweer was er gelukkig snel bij en de brand kon niet overslaan naar andere gebouwen. Wel is er veel schade en ook moet nog worden onderzocht wat de oorzaak van de brand is. Op Curaçao vond deze week een zogeheten derde technische bespreking plaats tussen de Venezolaanse delegaties en vertegenwoordigers van Curaçao, Aruba, Bonaire en Nederland. Er is gesproken over de geleidelijke heropening van de grenzen met Venezuela. Er moet nog een eerste datum voor het begin van deze heropening worden geprikt, maar in ieder geval verlopen de gesprekken voorspoedig, zo laat de regering van Curaçao weten. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.